De nieuwe Hellingbrug tussen het Hellingpaad en het Westerbolwerk in Dokkum is manje te plaktakelen. De bregen die te lei wie oud en verslieten. In de planning om vanuit onderhoud, de leuningen zijn heel slecht, een klacht over die trap natuurlijk. En we hebben te maken met een financiering van de CUTI. Dan komt Koningsdijk nog naar die document. Dus ja, dat joeg wel wat extra druk en dan ben ik wel weer zijn eigen wies om te zeggen, dan wil we het voor het hier te kleren. Wat vinden meesten op stritten van het opkalevater van de bregen en de stad? Ik vind het machtig. Heel Dokkum is er bezig. Hè? De oude pannen die komen weer om in oude kleuren. De gevels zien eruit als vroeger. Ik vind het geweldig, ja, echt. Het win een soortje. En dan ligt het erop. Ik vind het een mooie bregen, maar ik vind het te duur dat het zo mat. Voor mij hinden ze het net in. En dan komt toevallig Willem-Alexander en dan komt er een nieuwe bregen. Misschien wat dat kost het, alle keer. En wat vind je daarvan dat het zoveel een minskipsgeld kost? Ja, wat mag ik daarop zeggen, maar ik vind het belachelijk. Ming de reacties op stritten, maar je kunnen aanstek weer wat veiliger de Dokkumer binnenstad inkomen. De trap die was best wel steil. Ik heb hier de laatste tijd stingen. Meesten die joegen dat ik al aan. En dan trokken we de traptreden, die passen we nog aan, zodat er volle vriendelijker uit. En dan maakt de binnenstad ik tagonkelijker. Heel blij met BNTA. Het werd nou wat verhaast door het koninklijk bezoek vanzelf. Maar het werd mooi. De bregen is voor het eind van de week weer hier voor inwoners en bezoekers. Op Koningsdijk gaat de koninklijke familie ook oer de bregen.